In de oorlog, doet de Duitsers Nederland bezetten, mocht ze net vrij filmen of foto's maken. Als het een camera hiest, moest voorzichtig wezen. Bepaalde dingen wienen verbinden om te filmen. Maar in Friesland is in die tijd toch best wel een soort filmen. In deze film lieten wij de belangrijkste bewegende beelden zien die in de oorlog in Friesland maken binnen. Het is haast allereerst zwart-wit. Alle filmbeelden die voorbij komen binnen opslaan in het Fries Film- en Audioarchief in Ljouwert. Dat is een groot archief, met een protte films uit Friesland. Het is 28 augustus 1939, correct voordat de Tweede Wereldoorlog begint. Tienduizenden Nederlandse mannen matten het leger in. Hier wordt een groep jonge mannen tasprutsen voordat ze voortgaan. Meesken moeten auto's en hinders onder het leger aanstaan. Er binnen net genoeg kazernes voor alle soldaten en dus wordt de squallen broekt. Vrijwilligers helpen in drokke gezinnen en bedrijven, die het in ienen zonder mannen dwamatten. Nederlandse soldaten leren hoe ze met zwiere wapens, zoals bazooka's, omgaan moeten. Op het Wilhelminaplein in Ljouwert worden oefeningen houden. Er wordt een soort marcheerd. Heel belangrijk voor de verdediging van Nederland wie de Grebbelinie. Die rent van de IJsselmar naar de Grebbeberg. De Duitsers moeten daartje houden worden. Soldaten werken hut om bunkers onder de grond. Daarbij helpen ook een protte soldaten uit Friesland. Er komen in die dagen ook berichten over de eerste slachtoffers. Een Nederlands schip rent bij Westerschelling op een min. Daar komen 29 man bij om het leven. De winter van 1940 is heel koud. Dus een overstedentocht. Een protte rieders binnen soldaten. Ze krijgen vrij, maar moeten het uniform aanhouden. Het waar is extreem. Een soort sneeuw en een ijzige wind. Er binnen heel wat uitvallers. Er is een luchtbeschermingsdienst. Meesten worden verteld wat ze dwamatten bij een luchtongeval. Ze leren hoe ze een gasmasker broeken kunnen. En in de kranten staan tips bij gelijk zo hoe ze een panne of een vergiet broeken kinst om bij een ongeval die holle te beschermen of te voorkomen dat in hier verschroeit. Het is heel belangrijk dat de sirenes het goed doen. De luchtbeschermingsdienst broekt daarvoor een ouderwetse telefoon. Wij zullen nou social media en apps broeken om mensen te waarschuwen. Wat dorst als de sirenes door de stad klinken? In het centrum van Ljouwert is een schoolkelder gebouwd. Als er een luchtongeval is en de sirene klinkt, mag die fiets of bakfiets zo rap mogelijk aan de kant zetten en de schoolkelder indraven. Op 10 mei 1940 vallen de Duitsers ons land binnen. Het algemeen hoofdkwartier deelde ons hedenochtend om 5:15 het volgende mede. Van 3 uur af hebben Duitse troepen de grens overschreden. Meer dan 400 Nederlandse soldaten sneuvelen. Wij maken geen enkele kans. Nederland kan lang net op tegen zoveel moderne wapens. Bij het bombardement op Rotterdam vallen haast 1000 doden. De Duitsers dreigen maar meer bommen. Dan jouwt de Nederlandse regering us oer. Hier zorgt hoe de eerste Duitse soldaten terug Ljouwert marcheren. In het eerste uur dat de Duitsers hier de baas binnen, lieten ze de meesten nog aardig maar rest. Zelfs de Alverstedentocht maar teruggaan.
Maar ermee als het donker is beslist geen licht schijnen uit de huizen. En de ridders moeten beloven dat ze net in de Duitsers demonstreren zullen. In het stadje Hilpen, Hinderlopen, stiert een Duitse officier tussen het publiek. En hij had heel bot zijn best gedaan om op Hitler te lijken. Intussen is er bij de wedstrijd een nieuwe kopgroep. Maar Auke Adema helpt ze in en komt in Ljouwert als eerste over de eindstreep. Ook hier houden Duitse soldaten in de gaten dat elke een hem wel onder riegels houdt. De Duitsers willen graag zien worden op grote sportevenementen. Hier werd dezelfde Duitse commandant, nou bij de Snitswieken in 1941. Hier zocht hoe een Duitse commandant een reisje organiseert. Hij gaat op stap met een groepje verpleegsters. Die werken in het ziekenhuis in Ljouwert. Ze gaan naar het mooie Frencherta. De dames hebben mooie dag en ze maken graag wat foto's. Selfies wie doen nog net bekend. Op het tijd in de oorlog beginnen Engelse vliegtuigen Duitse steden en havens te bombarderen. Boven Nederland en de Waardzee werden de Engelse vliegtuigen besketten door Duits aanweergeschut en jachtvliegtuigen. Op een jong in januari 1942 gebeurt dat ook. Een Engelse bommenwerper komt in de problemen boven Ljouwert en smiet per ongeluk brandbommen aan. Een aantal huizen worden platgegooid. De spoorlijn is kapot. 3 mensen overleven het net. Een 11-jarige jongen en een man met een baby. Mensen worden onder het puinwaai hellen. Voor de oorlog waren er ongeveer 100 Joodse mensen in Ljouwert. Ljouwert had een grote synagoge en een drukke Joodse buurt. Al gauw nemen de Duitsers een protte anti-Joodse maatregelen. Bij cafés, restaurants, bioscopen en parken worden bordjes geplaatst met verboden voor Joden erop. Het wordt van Joden hield het moeilijker om hier normaal te wijnen en te werken. Jonge meisken onder het hinderrijden, dit is in Frencher. Op een oud station wennen een groepje Joodse jongeren uit verschillende Europese landen. Ze rennen stage op borkerijen. Na de stage kunnen ze naar Palestina verhuizen. Ze willen zo gauw mogelijk uit Europa waaien. Hier wordt hun het leven onmogelijk maken. Groepen Joden vluchten van de oorlog al uit Nederland waaien. Naar Amerika of Palestina bijgelijks. En in Palestina werken ze nog met een soort hinders op het land. Als de Duitsers ons land bezetten, jaaien ze de Joodse jongeren in Frenchen zo gauw mogelijk voort. In 1941 werden de laatste mensen die er nog wijden oppakt en naar het kamp in Westerbork gebracht. De meesten werden letterlijk vermoord in de kampen in het oosten, zoals in Auschwitz. Alleen nog een peer overleefde terug onder te doen. Alle Joodse mensen, ouder als 6 jaar, moeten een gele ster op de jas dragen, maar het wordt Jood. In december van 1942 beginnen de Duitsers Joodse mensen oer te brengen naar kamp Westerbork. En wat net komen wil, wordt letter door de politie van huis hellen. Het verzet in Amsterdam begint Joodse bijen naar Friesland te smokkelen. Ze worden bij families onderbracht, zoals hier Lea Cohen met de familie Kloosterman in het dorp Ingwerm. Hier zocht de familie De Jong uit Ljouwert. Op 12 november 1942 werden hij te Israël en zijn dochters Rachel, Bernardina en Nicolina van huis hellen door een politieman. Met koffers en tassen rennen ze naar het station, dat de trein naar Westerbork al klaar stiert. Daar werden ze in veewijn en treun en naar Auschwitz rijden. Een week later binnen ze alle 4 dagen, vergast, vermoorden. Meer dan 500 Joden uit Ljouwert komen sa in de kampen in het oosten om. Een paar maanden later wordt het huis van de familie De Jong leeghellen door een verhuisbedrijf.
De oerboorman filmt dat en ik het lege huis. Hij had geen idee dat zijn boelje dan al vermoorden binnen. Hier sjochst een grote bijeenkomst op het Wilhelminaplein in Ljouwert. Het plein stiert helemaal vol. NSB'er Rost van Tonningen is er ek. Hij praat graag over werk en arbeid. Maar het wordt hieltijd meer dwangarbeid. De NSB neemt dat tjenstplicht. Jonge mannen worden dwongen om bij dieken en kanalen te bouwen. Na 6 maanden tjenstplicht kist hij dan aanmelden van werk aan het Oostfront. Daar wordt verschrikkelijk het vochten tussen de Duitsers en de Russen en sneuvelen alle dagen duizenden mannen. Een protte meisken op het plein brengen de Hitler groet. In 1944 is er in Duitsland een groot tekort aan arbeiders, omdat een protte Duitse man aan het front vjochtje. Alle Nederlandse maliën tussen de 20 en 40 jaar worden oproepen. Ze worden naar Duitsland gestuurd om bij zijn wapenfabrieken te werken. Een protte man doeken onder, omdat ze net in Duitsland werken willen. In Frencher zitten een soort Duitse militairen, ongeveer 1000. Ze zitten bij de Luftwaffe in Ljouwert of bij de marine in Haas. Er binnen ook gebouwen van Duitse soldaten die een skofje vrij hebben van het front. Een van hen is Helmut Reiter uit Oostenrijk. Hij filmt graag en hij had zijn camera bij hem in Frencher. En zo krijgen wij een goed beeld van hoe Duitse soldaten hun tijd in Frencher terugbrengen. Hield dit meer producten kun je alleen nog krijgen op de bon. Suiker, thee en koffie. Er binnen ook surrogaten op een merk. Dat binnen nijmakke producten. Zo verkeert Douwe Egberts een product dat koffie vervangen mat. Het heet Fama en is maken van de wattel van het plantje sigorij. Het is bitterder en zwierter als koffie van koffiebienen. Surrogaat thee is vaak fruit of kruide thee. In de grotere steden binnen gaarkeukens. Meesken kunnen daar eten krijgen. Het eten wordt maken in grote keukens en in tonnen bracht naar de plakken dat het uitdeeld wordt. Hier zie beelden van de gaarkeuken in Balswerd. Gelukkig is er in Friesland nog genoeg te eten. In de grote steden in het westen van Nederland is dat oors. Het is daar hongerwinter. Duizenden mensen sterven van de honger. Meesken zie je wanhopig om eten en rennen zelfs de afsluitdijk oer om in Friesland om eten te biddelen bij de boeren. In januari en februari 1944 komen een protte vluchtelingen naar Friesland toe. Een deel komt uit de Ranestad. Die hebben vaak echt honger. Maar er komen ook een heel soort mensen uit Limburg. Die matten daarbij omdat ze in steden weinig. Normaal broekt Oets Andries Brouwer uit Dokkum zijn camera vooral om zijn familie en zijn band te filmen. Maar in januari 1944 zocht er wat verschrikkelijks. Achter zijn huis aan de ijsbaan in Dokkum werden 20 man deersketten door de Duitsers. Dat gebeurt nadat het verzet een Duitse auto met een belangrijke gevangene overvallen had. De overval ging goed, want de gevangene ontsnapt. Maar een Duitser en zijn chauffeur komen daarbij om. De Duitse commandant in Ljouwert is poer lelijk en neemt wraak. 20 man uit de gevangenissen van Ljouwert en Grens worden naar Dokkum gebracht en daar op een ijsbaan deersketten. Het is de grootste moord van de Duitsers in Friesland. Hieltijd meer mensen komen in verzet en de Duitsers reageren daar hieltijd wreder op, met wraakacties. Couriers dus brengen geheime berichten rond op een fiets. Mensen nemen onderdoekers in huis, verzetstrijders, Joodse ben, Friese mannen die net in Duitsland werken willen. Als het onderdoekers hast, is dat heel gevaarlijk, want als mensen die verrieden, begin 1944
begint het Frieske verzet de Duitsers uit te luisteren. Ze hebben een geheime luisterpost in een boekhandel in Ljouwert. In verhoorkamers op het Duitse bureau hebben monteurs, helpers van het verzet, verborgen microfoons ophangen en taapjes telefoons aan. Als daar iemand ondervregen wordt en die neemt mannen van verzetsmeesken of onderdoek plakken, dan gaan de koeriers er voortdaliks op uit om meesken te waskaren, zodat ze nog op tijd voort kunnen. Het aanluisteren is heftig werk. Soms juist hoe het meesken in een was slaan worden. Deze beelden binnen trouwens kwart na de oorlog makken. Ze binnen naaispelen. Filmbeelden maatje van het verzet in de oorlog die viesten te gevaarlijk. In april 1945 is het dan eindelijk Safir. De bevrijding. Canadese troepen loeken rap op naar het noorden. Het Duitse leger loekt hem weer om. Je ziet beelden van Duitse soldaten die het voortgaan uit Snits. Als de Duitsers net meer op de vliegbasis in Ljouwert binnen, gaan de Ljouters daar massaal heen. Ze slopen en verzeergen alles wat in de kachel branden wil en brengen dat op karren naar huis. Op 15 april, moas betiet, had het verzet Ljouwert in handen. Die nacht skekelen ze de laatste Duitse soldaten en scherpschutters uit. Wat een opluchting. Het wie spannend, maar het is slagen. Ljouwert is vrij. Al gauw begint dan de arrestatie van mensen die de Duitsers geholpen hebben. Ze worden naar het politiebureau gebracht. De Canadezen binnen er dan nog net. Nog heel even. Ze komen erom. Maar groot gejuich wilden de Canadezen binnenhellen. Overal in Friesland gaan de mensen de dik op. De eerste vlaggen gaan uit. Daar binnen de eerste bevrijders. Hier in Drachten. Mensen klimmen op de tanks om de bevrijders te zien en om ze aan te raadsen. Eerste omhelzingen en tuten. Elke een is blij. In Ljouwert staat het vol met mensen. Vlaggen wapperen overal in de stad. Er wordt zongen en doen ze. Maar er wordt ook vlokt en scholden, zoals hier in Jereveen, dat NSB'ers naar het politiebureau gebracht worden. Er worden klappen uitgedeeld. Het is net makkelijk om de mensen rustig te houden, want ze willen wraak. Ook in Ljouwert gaat het er heftig om toe. Er worden ook vrouwen arresteerd. Ze zeggen dat zij een relatie met een Duitse soldaat hielden. Er gebeuren akelige dingen. Vingers in de eren om het geraas maar net te jaren. Doek over de holle om maar net schoon te worden. Er worden vrouwen keelskeerd. Ze worden uitscholden voor moffenhoeren. Voor de meeste mensen is de bevrijding een feest. Maar voor een aantal binnen dit hele moeilijke en tjustere dagen. Er binnen ook momenten dat de vlaggen heel stok hingen. Een teken van rouw en verdriet. In Jereveen bij Gelieks, bij de begrafenis van Sigurd van der Laan. Hij was commandant van een verzetsgroep die op 14 april 1944 contact maakte met de Canadese troepen. Als er mooi riet op een Canadese tank, wordt er op hun sketten. De Canadezen schitten weerom en de Duitsers jouwen hun oer. Maar in ienen loekt de Duitse commandant zijn wapen en schiet van der Laan deer. De Duitsers worden dagelijks deersketten door de Canadezen. Van der Laan is net de enigste die in die laatste dagen van de bevrijding omkomt. Canadezen in het dorp Nylon bij Balswerd.
De oorlog is voorbij. De soldaten kunnen ontspannen en hebben zo dan vrije tijd om een feestje te vieren, maar de meesten uit het dorp. Er wordt vanzelfs een soort kaartspelen. En zo dan ik even lekker koesen. Dochs rennen er nog bewapende Duitsers op de Waddeilanden om. De Canadezen willen net dat er nog meer deden vallen en vjochtje daarom net terug om de eilanden ook nog te bevrijden. Hier op de Schelling zocht hoe de Duitsers uiteindelijk voortgingen. Eindelijk binnen de eilanders ek vrij. Als de laatste Duitse officieren maar de boot voortvaren, het is dan al 5 juni 1945, komen de Canadezen naar het eiland. De Nederlandse vlaggen wappert eindelijk weer op de brandaris. Maanden na de bevrijding wordt er een grote parade houden in Ljouwen. Elke die het meeholpen had bij de bevrijding rint mee. Soldaten, verzetsmeesken, koeriersters, maar ook padvinders en pliesjes. Op Skiermoeseer houdt de bezetting pas op 11 juni op. Honderden Duitse soldaten en een protte ontsnapte SS'ers zitten op het eiland. De vrede is dan op 5 mei al lang tekenen. Uiteindelijk jouwt commandant Witko hem oer. De Duitse soldaten varen naar de Friese kust en worden op de Zeediek bij Dokkumer Zielen door de Canadezen opvangen en voortbracht. Het is mooi dat er nog zoveel filmbeelden uit die tijd bewaren blijven binnen. De filmmakers van Doe lieten us meisjen en een beetje mooi belibben wat er hier in Friesland 80 jaar in de oorlog en bij de bevrijding gebeurd is. Vanzelfs zorgen we maar een heel liet stukje. Een protte wat er gebeurd is en een soort leed en verdriet binnen net filmen. Dat proberen we op oren manieren net te vieren. In verhalen en terug er elke keer op 4 en 5 mei bij stil te staan.